Hey, dit is Steven van wetenschapschool.nl. Hier een filmpje over de tweede wet van Newton. Eerst even ter herinnering de eerste wet van Newton. Die vertelt ons dat als de snelheid van een voorwerp constant is, dat dan de resulterende kracht gelijk is aan nul. Of andersom, als de resulterende kracht nul is, dan weten we dat de snelheid van dat voorwerp constant is. De tweede wet van Newton vertelt ons de grootte van de resulterende kracht als die snelheid niet constant is. In dat geval geldt de volgende formule. Fres is m keer a, waarbij m de massa is, altijd gegeven in kilogram, en a de versnelling, altijd gegeven in meter per seconde kwadraat. Om de werking van deze formule goed te begrijpen, is het handig om hem nog even in een andere vorm te zetten. Als ik de m naar de andere kant haal, dan vind ik de versnelling a is gelijk aan de resulterende kracht Fres gedeeld door de massa m. In eerste instantie zien we, en dat had je natuurlijk wel verwacht, dat hoe groter de kracht gaat zijn, ook hoe groter de versnelling gaat zijn. Maar we zien ook iets anders, en dat is waarom ik de formule even in deze vorm schrijf. We zien dat hoe groter de massa van ons voorwerp is, hoe kleiner de versnelling is. Hoe groter de massa dus is, hoe moeilijker het is om de snelheid van dit voorwerp te veranderen. Het is moeilijk om een zwaar voorwerp in beweging te krijgen. En het is ook weer moeilijk om een zwaar voorwerp af te remmen. En we noemen dit principe traagheid. Dus hoe zwaarder het voorwerp is, hoe moeilijker het is om hem in beweging te krijgen. En als hij eenmaal beweegt, is het ook weer moeilijker om hem tot stilstand te krijgen. En dit effect noem je traagheid. Tijd voor een rekenvoorbeeldje. We hebben hier twee leerlingen die aan weerszijden trekken aan een massa hier van 10 kilogram. De linkerleerling trekt met een spierkracht van 100 newton en de rechterleerling met een spierkracht van 40 newton. En we willen de versnelling van deze massa zien te weten. Nou, hoe doen we dat? Dan berekenen we eerst de resulterende kracht. Dat is inderdaad in dit geval gewoon 100 min 40 is 60. Want de linkerpersoon wint als het ware met 60 newton van de rechterpersoon in dit geval. Dus we hebben een resulterende kracht van 60 newton naar links. Dan vullen we die resulterende kracht in de formule Fres is mLa. Die schrijven we even om. Voor Fres vullen we 60 in, voor de massa vullen we 10 kilogram in. En dan vinden we een versnelling van 6,0 meter per seconde kwadraat. Nog een voorbeeld. Hiernaast zien we het VT-diagram van een remmende auto met een massa van 2,0 keer 10 tot de derde kilogram. De vraag is, bepaalt de remkracht van de auto tijdens het remmen? Het remmen start hier en eindigt daar. En we kunnen met een VT-diagram de versnelling bepalen met de formule A is delta V gedeeld door delta T. Deze formule staat in het hoofdstuk beweging. Delta V, dat is normaal gesproken de toename van de snelheid, in dit geval de afname van de snelheid. De snelheid begint hier op 17,5 en hij eindigt op de 0. Dus de afname van de snelheid is dan 17,5 meter per seconde. Delta T was de tijdsduur. Nou, het remmen heeft geduurd van 0,75 seconden tot 4,5. Als we 4,5 min 0,75 doen, dan vinden we een tijdsduur van 3,75. En als we die waarden door elkaar delen, dan vinden we een versnelling van 4,67 meter per seconde kwadraat. Nou, waarom hebben we die versnelling nou berekend? Nou, omdat we daarmee Fres kunnen bepalen. Dan vullen we dat in. De massa was 2 keer 10 tot de derde, oftewel gewoon 2000 keer 4,67 en dan vinden we een resulterende kracht gelijk aan 9,3 keer 10 tot de derde newton. En omdat er in dit geval maar één kracht op die auto werkt, is dit meteen gelijk aan die remkracht die we willen weten. Nog een voorbeeld. We zien hier een VT-diagram van een sprong. De massa van de springer is 75 kilogram en we willen de afzetkracht bepalen hier op tijdstip t is 0. Hoe doen we dat? Nou, in eerste instantie gaan we op dit punt hier dan een raaklijn tekenen. Dat is deze stippenlijn die hier is verschenen. En daarmee kunnen we dan met deze formule de versnelling bepalen. Deze zijde hier loopt van de 4 naar de 0. Dus de delta v, de toename van de snelheid, is 4. En delta t, dat is de tijdsduur, die loopt hier van 0 tot dit punt. En dat is 0,08. En als we dat door elkaar delen, vinden we 50 meter per seconde kwadraat. Dan kunnen we de resulterende kracht vinden, m keer a. De massa was 75, de versnelling was 50, dan vinden we 3750 newton. Nou, nu komt een heel belangrijk punt wat in heel veel vragen voorkomt en waar je best wat punten door kan missen. En dat is dat mensen meestal denken, nou, nu heb ik Fres, ik wilde iets van een kracht weten, dan zal ik nu wel klaar zijn. Maar dat is niet het geval, want in dit geval hebben we dus een springer die omhoog springt en in die verticale richting werkt nog een kracht, namelijk de zwaartekracht.
FRS is in dit geval gelijk aan F afzet, dat is de spierkracht van het afzetten, min die FZ die daartegen inwerkt. Gaan we eerst FZ even bepalen, dat is M keer G, de massa was 75, G is altijd 9,81 op aarde, dan vinden we 7,36 newton. Dan gaan we deze formule hier even omschrijven. Ik ga FZ even naar de andere kant halen. Min FZ wordt aan de andere kant plus FZ. En dan houden we over F afzet is FRS plus FZ. Vullen we in. FRS die stond hier. FZ die stond daar. En als we dat bij elkaar optellen, dan vinden we een totale afzetkracht van 4,5 keer 10 tot de derde newton. Nu nog twee vraagjes voor VWO-bovenbouw. We zien hiernaast een FT-diagram, dus een krachttijddiagram, en een VT-diagram, een snelheidstijddiagram, van een zwemmer die een volledige zwemslag maakt. We zien hier een stippenlijn, dat staat voor de spierkracht, en deze doorgetrokken lijn voor de wrijvingskracht van die zwemmer. Nou, er staat ook dat het tijdstip waarop de snelheid maximaal is, dat is hier het geval, dat het op een later tijdstip valt dan het tijdstip waarop de spierkracht maximaal is. Dat is namelijk hier. Nou, in eerste instantie zou je misschien denken dat de grootste spierkracht ook zal zorgen voor de grootste snelheid. Maar dat blijkt dus niet het geval. Die snelheid is pas veel later maximaal. En de vraag is, verklaar waarom dit het geval is. Nou, laten we even rustig naar deze grafieken gaan kijken. Op dit punt, waar de spierkracht maximaal is, is de spierkracht duidelijk groter dan die wrijvingskracht hier. Want de wrijvingskracht is maar zo'n klein stukje, terwijl de spierkracht helemaal zo ver loopt. We hebben hier dus een resulterende kracht. De spierkracht is groter dan de wrijvingskracht, dus we hebben een resulterende kracht. En hier zal de snelheid dus toenemen, want een resulterende kracht zorgt voor een versnelling. Dus het feit dat we hier een versnelling hebben, zegt al dat dit niet de hoogste snelheid is, want hij is nog aan het versnellen. Als ik eventjes later kijk, bijvoorbeeld op dit punt, is de spierkracht nog steeds groter dan de wrijvingskracht. Op dit punt hebben we dus nog steeds een resulterende kracht, ook nog steeds een versnelling en neemt de snelheid dus nog steeds toe. Nou, pas op dit punt hier, waar de snelheid maximaal is, is hier de spierkracht gelijk aan de wrijvingskracht. En hier is FRS dus 0 en volgens de eerste wet van Newton moet hier dan ook de snelheid even constant zijn. En dat zien we hier ook, want hier loopt de grafiek even horizontaal. Nou, en dat is de reden dat dus de piek van die snelheid veel later komt dan de piek van de kracht. Omdat in dit stuk hierna de spierkracht dus alsnog groter is dan de wrijvingskracht en we dus nog aan het versnellen zijn. Dus ook al neemt de kracht hier af, we zijn alsnog aan het versnellen, dus alsnog neemt de snelheid hier toe. Nog een laatste voorbeeld. Stel dat een leerling een bungee jump maakt. Hij begint hier bij punt P. Hij springt dan naar beneden. R is dan de plaats waarbij het koord voor het eerst begint uit te rekken. We zeggen dan dat er voor het eerst een veerkracht gaat ontstaan in dat koord. Punt E, dat is de zogenaamde evenwichtstand. Dat is het punt waar de leerling uiteindelijk in rust zal blijven hangen als hij een paar keer op en neer is bewogen. En D is het laagste punt van die sprong. De vraag is, beredeneer of de leerling op het traject RE, dus dat hij van hier naar daar beweegt, versnelt of vertraagt en verwaarloos hierbij de wrijvingskrachten. Nou, in eerste instantie zou je misschien kunnen bedenken, hier begint het koord te rekken, dus dan zal die hier wel vertragen. Dat is echter niet het geval en dat zal ik nu beargumenteren. Op punt R is die veerkracht namelijk nog zo goed als nul, omdat op dit punt dat koord net begint uit te rekken. Als het net begint uit te rekken, is die veerkracht natuurlijk niet groter dan de zwaartekracht. De zwaartekracht zal dus blijven domineren en als gevolg zal er dus een resulterende kracht naar beneden wijzen en zal het voorwerp, de persoon in dit geval, nog steeds versnellen naar beneden. Dus hij blijft gedurende deze periode gewoon versnellen. Pas hier in dat punt E, dat is de evenwichtstand, zal de veerkracht even groot worden als de zwaartekracht. En dus pas hier heb je eventjes een constante snelheid. En daarna pas zal die veerkracht groter worden dan de zwaartekracht. En dan dus pas zou er een resulterende kracht omhoog werken. En dan pas gaat het voorwerp afremmen. Dus in dit stuk is het voorwerp nog steeds aan het versnellen, omdat hier de veerkracht kleiner is dan de zwaartekracht. Hier is de veerkracht gelijk aan de zwaartekracht, gaat hij heel even met een constante snelheid. En daarna wordt de veerkracht groter, dan gaat de veerkracht winnen van de zwaartekracht en dan pas remt het voorwerp af. En dan komt hij hier beneden weer even tot stilstand en dan vliegt hij weer omhoog.